think you can touch the heart of God by singing alone. No. Sommigen denken dat je de hart van God kan aanraken alleen door te Some zingen. think Nee. you can touch the heart of God by just giving offerings. Sommigen denken dat je de hart van God kan aanraken gewoon door offerandes te geven. These things may touch the heart of God a little bit. Deze dingen kunnen misschien wel de hart van God aanraken, een beetje. But the thing that touches the heart of God properly is obedience. Maar wat de hart van God echt aanraakt, is gehoorzaamheid. There was a man in Genesis 22 Er was een man in Genesis 22, called praise the Lord. geloof de Heer, Called Abraham. genaamd Abraham. God told Abraham to go and sacrifice his only son. God zei tegen Abraham om zijn enige zoon op te offeren. Whenever I read that, I imagine who is this kind of man? Telkens als ik het lees, moet ik me voorbeelden, wat voor man is He dit? had waited for 25 years for a son. En hij was aan het wachten voor 25 jaar voor een zoon. And this same God who gave him the son demanded that the son be sacrificed. En dezelfde God die hem deze kind heeft gegeven, heeft hem gevraagd om deze kind op te offeren. I bet you if it is me, I will say, please, let me go alone, leave me alone. Ik zal u verzekeren, als ik het was, zal ik zeggen, nee, ik zal wel opgeofferd worden. And this man took the son, and when the son was asking, Daddy, what can you do? He said, God said I should kill you. En deze man nam zijn zoon en zijn zoon vroeg hem, papa, wat bent u aan het doen? En hij zei, God zei dat ik u moet doden. This man obeyed, feared, and loved God so much that he was willing to give his only son. Deze man vreesde God, hij gehoorzaamde God en hij hield zoveel van God dat hij klaar was om zijn enige zoon op te offeren. Are you willing to give God the thing that he has asked you to give? Bent u willig om God te geven wat hij gevraagd van u heeft om te geven? Are you ready to do for God the things he wants you to do? Bent u klaar om te doen voor God wat hij vraagt dat u moet doen? I heard the Lord say, son, if you want to be extraordinary from other pastors, just be obedient to me, no matter how much it will cost you. Ik hoorde God tegen mij zeggen, als u anders wilt zijn, buitengewoon wilt zijn dan andere pastoren, moet u gewoon gehoorzaam zijn tot alles wat ik tegen u zeg. And look at what God told him when he took his son to sacrifice him in verse 16 of Genesis 22. En kijk naar wat God hem gezegd heeft toen hij zijn zoon ging, 16 van Genesis 22. After that, and they just I came to him and said, by myself have I sworn. De engel kwam tot hem en zei, door mijzelf heb ik Zegt gezworen, zegt de Heer. For because thou hast done this thing, Omdat u dit gedaan heeft, and hast not withheld thy u son, heeft uw zoon niet achtergehouden. thy only son. God emphasized it. God heeft daar nadruk op gelegd. Thy only Uw son. enige zoon. Verse 17. Vers 17. He said that in blessing I will bless Dat u thee. zegen is, zal ik u zegenen. And in multiplying, I will multiply thy seed as the stars of the heavens, and as the sand which is upon the seashore, and thy seed shall possess the gate of his enemies. Can I tell you one mystery? Zal ik u een mysterie vertellen? Anything you sacrifice to God, God multiplies it. Alles wat u opoffert aan God, gaat God vermenigvuldigen. God told him, give me your only son. That act of trying to sacrifice the son opened the door for more sons to come. God zei tegen hem, offer uw enige zoon op, en die handeling om zijn zoon op te offeren, heeft de deur geopend dat meer zonen zullen komen. Am I teaching somebody some mysteries today? Ben ik iemand een mysterie aan het leren vandaag? Am I teaching you some mysteries today? Ben ik jullie een mysterie aan het leren I vandaag? tell you a story. Ik zal u een verhaal vertellen. You know, a lot of people are jealous and criticizing Pastor Ian Deboye. They say, oh, he preaches holiness. How can he have jets? How can he have this? Let me tell you one secret. Veel mensen zijn altijd jaloers op pastor Ia Deboye en ze zeggen, waarom heeft hij een vliegtuig? God has so blessed Pastor Ian Deboye so much financially that he's the one virtually sponsoring RCCG. En God heeft de pastor Ia Deboye zoveel gezegend financieel dat hij eigenlijk de kerk, de hele kerk wereldwijd aan het sponsoren is. When we have the congress, you have about 3 million people gathered. He feeds everybody. Wanneer we een conferentie hebben, hebt u meer dan 3 miljoen mensen die samenkomen en hij voedt iedereen. Can I tell you the mystery of 2 times a year? Yeah, okay, 2 times. Yeah, he feeds everybody 2 times a day for 5 days. En iedereen eet 2 keer per dag voor 5 dagen. You know how his wealth came. Maar weet u hoe zijn rijkdom is gekomen?
I've always told you that wealth does not come by hard work, but by favor. Maar ik zeg tegen u, rijkdom komt niet door hard te werken, maar door gunst. When he was a nobody, he went to the church with his wife. Toen hij niemand was, ging hij naar de kerk met zijn vrouw. And God spoke to the pastor and told them, everybody in the church, go to your bank. God says, close all your accounts and bring all that you have to the church because the church has something to do. En de pastoor zei tegen iedereen in de kerk, ga uw bankrekening afsluiten, breng alle geld dat u hebt en breng het naar de kerk, maar God wil iets doen. And his argument was, your money in your pocket belongs to God anyway. En zijn argument was, uw geld in uw zaak behoort eigenlijk tot God. So the next Sunday, Dus de volgende zondag, nobody brought money. niemand bracht geld. They said, well, the money is, let God come and prove to us it is his money is in our pocket. Ze zeiden, het geld is eigenlijk in onze zak, laat God bewijzen dat hij de eigenaar van ons geld is. But Pastor E.A. Adeboye and the wife, Maar pastor I.E. Adeboye en zijn vrouw, they closed their bank accounts ze hebben uw bankrekening and afgesloten brought everything to the en ze church. hebben alles gebracht naar de kerk. How many of you know that God watches and he sees? Hoeveel van jullie weten dat God kijkt en hij ziet? The man blessed him. De pastoor heeft hen gezegend. But one thing they never knew was that was the day their destiny was decided. Maar één ding dat ze niet wisten is dat dat de dag was dat hun lotbestemming besloten werd. The first blessing was that he was chosen to be. De eerste zegening is dat hij gekozen werd om. He was chosen to be the leader of the church with time. Hij werd gekozen om de leider van de kerk te zijn in tijd die zal komen. And not only that, En niet alleen dat. God just brought him into favor. God bracht hem in gunst. He wrote the open heavens Hij heeft de open heavens geschreven. that sold in millions, that sells in millions every year. En elke jaar zijn veel mensen deze boek nog aan het kopen. At least you buy one for 10 euros. En wij kopen eentje voor 10 euro. And if you want to buy it on the internet, at least a minimum of, is it 2 euros or so? Op internet kost dat rond 2 euro of zo. So even if he sells only 3 million copies in the world, which is minimum, at least he sells up to 20 million copies. So that gives him about $20 million just straight to his pocket. Dus als hij 20 miljoen van open heavens verkoopt per jaar, dan heeft hij eigenlijk meer dan $20 miljoen. Plus other things. En andere dingen. Because he made a decision to obey God just one day. Omdat hij een beslissing heeft gemaakt om God te gehoorzamen gewoon op 1 dag. One thing I learned from this thing I read is that obedience releases the blessings of God. En één ding dat ik heb geleerd over dit wat wij gelezen hebben, is dat gehoorzaamheid de gunst van God aan ons brengt. Some people think that to release the blessing is to give an offering or to do, of course they will help you, but to release the real blessings is in obedience. Dus offeranden geven en andere dingen geven kan zegening wel tot u brengen, maar om de echte zegening te brengen is gehoorzaamheid. 1 Samuel 15:22. 1 Samuel 15 vers 22. Hij zegt gehoorzamen is beter dan op te offeren. When God says don't do this, don't do it. Wanneer God zegt doe dit niet, dan moet je het niet doen. It may cost you, but don't do it. Het kan u kosten, maar doe het niet. Each time you obey God, blessings are released. Telkens wanneer u God gehoorzaamt, komt er zegening tot u. And the blessing that is released are blessings. The blessings that are released are blessings that last a long. En de zegeningen die losgelaten werden op u, is eigenlijk een zegening die voor een lange tijd zal duren. Praise the Lord. Loof de Heer. Obedience is a sign that you love God. Gehoorzaamheid is een teken dat u van God houdt. Disobedience is a sign you don't love God. En ongehoorzaamheid is een teken dat u niet van God houdt. Please stop telling God you love Him yet you're living in disobedience. Dus stop tegen God te zeggen dat u van hem houdt als u toch in die ongehoorzaamheid zal It's leven. mocking God. Het is God bespotten. The Bible says, if you love me, you will keep my eye. De Bijbel zegt, als u van mij houdt, zult u mijn bevelen gehoorzamen. John 14:15. Johannes 14 vers 15. I give an example. Ik geef een voorbeeld. Is it? Praise the Lord. Loof de Heer. Now, I remember God spoke to me, said, go and do just before you go to bed on Facebook. Ik hoorde God tegen mij zeggen, ga just before you go to bed doen op Facebook. And the instruction was, do it every day. En de instructie was, doe het elke dag.
It was a difficult thing. Het was moeilijk. In fact, my wife said, how can you do this every day? It's not possible. En mijn vrouw zei, to almost 11 every day. Mijn vrouw zei, Are you gonna hoe kunt u dit doen elke dag? Het is eigenlijk bijna onmogelijk. I said, but that was an instruction. En ik zei, ja, maar het is een instructie. I started. Ik was begonnen. For me, I just felt maybe people were not too interested, maybe a few people like that. And I was faithful, continue. Voor mij, ik dacht van, veel mensen waren niet geïnteresseerd, die wilden dat niet zien, maar ik was trouw. But I was amazed when I went to Holland for convention. En ik was verbaasd toen ik naar Nederland ging voor conventie. Before I would move from here to there, so at least 2-3 people would stop me. Before I moved from here to there, people were just stopping me. They were saying, oh, Pastor Mike. In fact, some people are calling me just before you go to bed. In fact, that became my name. Dus voor ik van hier tot hier, of van die punt tot die punt ging, kwamen er minstens 2 mensen zeggen, oh, Pastor Mike, just before you go to bed was heel leuk. En die noemden me eigenlijk bijna just before you go to bed. Some people just, in fact, one man helped me. Oh, you're the guy that does just, oh, I've seen you in person. God bless you, please lay your hands on me. And I'll just say, my God, why? Simple. En de jonge man heeft mij gezien en zei, u bent de man die just before you go to bed doet. Leg je hand op mij en bid voor mij. Waarom? Gewoon gehoorzaamheid. Can I tell you that obedience is not cheap? Kan ik u zeggen dat gehoorzaamheid niet goedkoop is? Obedience costs you something. Gehoorzaamheid kost u iets. But you must be willing to obey. Maar u moet willig zijn om te gehoorzamen. There's a secret I found out in obedience. Er is een geheim dat ik heb ondervonden over gehoorzaamheid. When you obey God, the land will give you something to eat. Als u God gehoorzaamt, zal het land u iets geven om te eten. Am I talking to somebody here today? Spreek ik tot iemand hier I vandaag? said, if you obey God, Ik zeg, als u God the gehoorzaamt, land will give you something to eat. The land will feed you. het land zal u iets geven om te eten. Het land zal u voeden. Isaiah 1 verse 19. Jesaja 1 vers 19. Can everybody read it together? Kan iedereen het samen lezen? Are we there? Zijn we? Isaiah 1. Jesaja vers 1 vers 19. 1, 2, 3, go. Als u willig bent en gehoorzaam bent, u zult eten uit het goed van het land. Please, I want everybody to read it without you. 1, 2, 3, go. It means that obedience must go with willingness. Het betekent dat gehoorzaamheid samengaat met willigheid. Obedience must go with willingness. En gehoorzaamheid gaat samen met willigheid. I prophesy that if you become obedient, you will eat from the fruit of the land. Als u gehoorzaam wordt, dat u zal eten uit het goed van het land. Complaining before obedience is called murmuring. Klagen voor gehoorzaamheid wordt mompelen genoemd. You tell some people to do something, they will murmur before they do it, or they do it, but at the back they begin to speak evil. En wanneer je tegen mensen zeggen om iets te doen, dan gaan ze klagen of wanneer ze het gedaan hebben, gaan ze iets slechts zeggen achter uw rug. Can I advise you? Zal ik u adviseren? Anything you can't do, say I can't do it. Alles wat u niet kan doen, zeg gewoon, ik kan het niet doen. Dat heeft God liever. Than to do it and murmur. One of the things God hates is... Een van de dingen dat God haat is klagen. Praise the Lord. Loof de Heer. If you look at Deuteronomy 28, als je kijkt naar Deuteronomium 28, we start from verse 1. I want to point out a few benefits the Lord pointed for benefits of obedience. We gaan lezen naar vers 1 en we gaan voordelen zien dat God ons geeft wanneer wij gehoorzaam zijn. If you look at verse 1, als we kijken naar vers 1, it shall come to pass if thou shalt hearken diligently unto the voice of the Lord thy God, to observe and to do his commandments, which I command thee this day, that the Lord thy God will set thee on high. I want to stop there. Set thee on high. Ik zal u hoog zetten. You know, I have sat down and I've tried to study the Jews. Ik heb geprobeerd om de Joden te bestuderen. They are crazy about the commandments of God. Ze zijn echt gek over de bevelen van God. Everywhere you go in this society, they're on high. How many of you know that? Overal waar zij gaan, zijn ze altijd boven. Veel van jullie weten het. If the Jews decide to pack their load and leave Antwerp today, tomorrow, the economy will sink. Als de Joden beslissen om weg te gaan van Antwerpen vandaag, dan zal het morgen met de economie niet goed gaan. Are we not spiritual Israelites? Zijn wij niet christelijke Israëli's? Don't we have the same with them? Hebben wij niet By promise, hetzelfde isn't met it? hen door belofte? Why are we carriers of wood, fetchers of waters, rat-tat people, beggars?
If you want to see poor people, go to church. Wanneer zijn wij dragers van hout en mensen die gewoon die arm zijn? Als je arme mensen wilt vinden, ga dan naar de kerk. I was just told that about 500 churches have been closed in the UK. Ik werd net verteld dat rond 500 kerken zijn afgesloten in Verenigde Koninkrijk. In fact, they sent me the message and 500 new mosques. En 500 meer mosques zijn gebouwd. And some of the mosques were former churches. En sommige mosques die zijn eigenlijk die waren vroeger kerken. The survey said for the past 1 year alone, 500 churches were closed, and most of them, some were turned to pubs, some were turned to mosque. Now, why? Poverty. En volgens de onderzoek is het binnen het jaar 500 kerken afgesloten. Sommige zijn cafés geworden en sommige mosques geworden. Waarom? Armoede. Do you know that the Muslims would prefer to just be paying for a mosque and keep it empty than to give it for a church? Weet je dat de moslims het liever hebben om te betalen voor een moskee in plaats van het geld aan de kerk te geven? Because Christians were not obedient to God. Omdat christenen niet gehoorzaam waren tot God. When the church has need, we will not bring to help it. We would rather say it is my. Wanneer de kerk iets nodig heeft, it is your own. Wanneer de kerk iets nodig heeft, willen ze iets geven, maar ze blijven uw geld achterhouden en zeggen het is voor mij. En God zegt oké, eet, het is van u. When are we going to break away from this thing called lack and poverty among Christians? Why? Because we are not obedient. Wanneer zullen we uitbreken uit deze ding genaamd tekort en armoede tussen christenen? Waarom? Omdat wij niet gehoorzaam zijn. Oh Father. O Vader. We don't understand what is happening. We begrijpen niet wat gebeurt. I believe in exercising power. Ik geloof in een kracht uitoefenen. Time has come when we begin to exercise power of God. Tijd is gekomen dat wij de kracht van God zullen uitdrukken. Power of God can only be exercised in obedience. En de kracht van God kan alleen uitgeoefend worden in You have to be high and not low. U moet daarboven staan en niet beneden. And it's season to begin to stop being afraid. En het is de seizoen om te stoppen om bang te zijn. And be a risk taker. Let me tell you something. People who are not risk takers remain poor and remain where they are. En je moet risks nemen. Only risk takers become something. En mensen die geen risico nemen, zullen arm blijven en nooit iets worden in het leven. The Spirit of God is a spirit of boldness. De geest van God is de geest van moed. Spirit of what? Geest van wat? Geest van Out of a moed. sound. Van een goede gedachte. Just walk in obedience to God. Wandel in gehoorzaamheid tot God. And God will put you on high. En God zal u boven zetten. And if you're on high, En als u boven bent, you will not be afraid. dan zult u niet bang zijn. I said if you're on high, Ik zeg als u hoog bent, you will not be. dan zult u niet bang zijn. If you look at verse 3, Laten we kijken naar vers 3. it says you will be blessed wherever you go. Het zegt u zal gezegend zijn waar u ook naartoe gaat. He said, blessed shall that be in the city and blessed shall that be in the field. If you look at verse 4 to 6, Als we kijken naar vers 4 tot 6. if you are obedient to God, it says, blessed shall be the fruit of your body. Als je gehoorzaam bent tot God, het zeggen Who can tell gezegend me what it means? zal de vrucht van uw lichaam zijn. Wat betekent dat? Fruit of your body is what? De vrucht van uw lichaam is wat? Eh? No, your children. Uw kinderen. The fruit of your body is your children. De vrucht van uw lichaam zijn uw kinderen. And the fruit of thy ground, and the fruit of thy cattle, and the increase of thy king, and the flocks of thy sheep. It means your business. In those days, that was their business, isn't it? Dat was uw zaak vroeger, dat was uw rijkdom. What does it mean to be blessed? To be blessed means to be favored. Wat betekent het om gezegend te zijn? Het betekent dat u gunst zal hebben. If you look at verse 7. Als we kijken naar vers 7. The Lord shall cause thy enemies that rise up against thee to be smitten before thy face. You know why your enemies prevail over you? Weet u waarom uw vijanden u overwinnen? Can somebody tell me why your enemies prevail over you? Kan iemand me vertellen waarom uw vijanden u overwinnen? Because you're not obedient. Omdat u ongehoorzaam bent. If you're obedient and
and your enemies prevail over you, you have a right to go to God and say, God, your word has failed. Als u gehoorzaam bent en uw vijanden zijn u aan het overwinnen, hebt u de recht om naar God te gaan en zeggen, God, uw woord is aan het falen. And when they come, they will flee in several ways. En wanneer ze komen, zullen zij vluchten in vele wegen. Now look at verse 8. Everybody look at verse 8. I want to show you a secret in verse 8. Iedereen kijkt naar vers 8, ik wil u daar een geheim Please, I'll be laten finished zien. in a few minutes. In a few minutes, I'm done. Wij zijn klaar in een paar minuten. Hello? Hallo? The Lord shall... No, everybody read. The Lord shall... So let's stop there. Laten we daar stoppen. The Lord shall command the blessing upon thee. Now, if God commands a blessing, can the blessing say no? Als God een zegening beveelt, kan het nee zeggen. Nee. There is a place again in the Bible where it says the Lord shall command the blessing. Er is nog een plaats in de Bijbel waar het zegt, God zal een zegening bevelen. No, when brethren were together in unity, there the Lord will command his blessing. Wanneer de broeders samenkomen in eenheid, zal God ook zijn zegening bevelen. Can I tell you a secret? Zal ik u een geheim vertellen? If you are in a place where people are not united with you, you can still prosper. Wanneer u in een plaats bent waar mensen niet eens zijn met u, kunt u nog steeds voorspoedigen. If you are in a place where people are not supporting you, you can still prosper if you are... Als u in een plaats bent waar mensen u niet steunen, kunt u nog steeds voorspoedigen omdat u gehoorzaam bent. If you are obedient to the word of God, Als u gehoorzaam bent tot het woord van God, God will command blessings. dan zal God zegeningen bevelen. In verse 11, In vers 11, I think verse 9 to 11, vers 9 tot 11, it says, the Lord shall establish thee an holy people. What does it mean? wat betekent het? It means if you cannot walk in holiness, God will help you to be holy. Het betekent als u niet kan wandelen in Am I heiligheid, talking to people here? zal God u helpen om heilig Hello? te zijn. Hallo? Hello? Hallo? Am I talking to somebody here? Spreek tot iemand hier. Then look at verse 12. Kijk naar vers 12. It says, God will open to you his good treasures. You know what it means that God will open for you his good treasures? Weet je wat het betekent dat God zijn goede schat zal openen voor u? It means that when the treasure is opened, it is for you to go and... Het betekent dat wanneer deze schat open is, dat het ligt aan u om het te gaan nemen. Open check. Een open check. Open check. Een open check. And verse 13 says, God will make you the head and not the tail. Vers 13 zegt, God zal van u de hoofd maken. You shall be the head Niet de and staart. not the... U zult de hoofd zijn en niet de staart. You shall be a head only and not bennett. U zult altijd boven staan en niet beneden. Why are Christians always the tail? Waarom zijn christenen altijd de staart? Because we are not obedient. Omdat wij niet gehoorzaam zijn. I say we are not. Ik zeg, wij zijn niet gehoorzaam. Can I challenge you today? Zal ik jullie vandaag uitdagen To begin to learn to be obedient. om te leren om gehoorzaam te zijn. One of the greatest obedience is to accept Jesus Christ as your Lord. Een van de grote gehoorzaamheid is om God te aanvaarden als uw Heer. If you accept Jesus as your Lord, you're obedient to God. Als u Jezus aanvaardt als uw Heer, bent u gehoorzaam tot God. If you do not accept Jesus, you are disobedient. En als u Jezus niet aanvaardt, bent u ongehoorzaam. If you do not accept Jesus, it means you are saying that God is a liar. Als u Jezus niet aanvaardt, dat betekent dat u zegt dat God een leugenaar is. Look at your neighbor and say, be obedient. Kijk naar de buren en zeg, wees gehoorzaam. Obedience will always cost you something. Gehoorzaamheid zal u altijd iets kosten. Obedience may cost you some good friends. Het kan u een paar goede vrienden kosten. Obedience may even cost you your house rent. Gehoorzaamheid kan u huishuur kosten. But whatever obedience causes you, God will multiply for you. Maar wat gehoorzaamheid u zal kosten, zal God vermenigvuldigen. Can I prophesy to somebody here today? Kan ik profiteren tot iemand hier vandaag? Whatever you give up Wat u opgeeft, because of God, wegens God, God will multiply it for you. God zal het vermenigvuldigen voor u. In the name of Jesus. In de naam van Jezus.